Ayan, kaya. Yeah, yeah. Volunteer Badan Keti Sabha Alat Dega Kali Bukan Drum Volunteer Badan Keti Sabha Alat Kali Bukan Drum
Maria. Mijn vader, een goede vader, breng je mee. Daar is de zon voor de huis is goed. Maria, we boeren die steeds in het leven van de zaal in de top. De namen en brood in de jacht. Daarom, al waren we boeren aan de zilverboer. Maar al komt het goed aan de en je roben en skilgo van Lagapur. En je roben en pendon burom van Lagapur. Ni ro je mego Jesu. Ni alam je mego Jesu. Ni pendon burom je mego Jesu. Ni pen kraal je kerting je mego Jesu. Ya, pada sekarang sebawan kamkloi. Kan embarga masuk away. Nanti benang Arspa Arvenyo. Nanti benang Arspa Arvenyo. Supaya kamkloi kenyal. Jingin ni ai. Lalik Sukman.